Een spannende dag voor Science Safari, want na een lange tijd maaien ze weer iepen. Ik ben super een beetje zenuwachtig van hem morgen, maar ik zei het, maar het viel heel goed verder. Ja, daar winnen we echt aan toe. En wie al een week wel even het werkje. Hier eigenlijk maar kwart van tevoren dat ze zeiden van je mag je los. Tuurlijk hebben we groot onderhoud, hebben we wat niet, maar uiteindelijk om dan echt de punten op die te krijgen. Ben heel wat oorkes al een weekend aan maken, maar we zijn er klaar voor. Wat mensen komen willen, maar ze van tevoren een tierslot kiezen. En dat tierslot dat is benamen ervoor dat mensen net al je tegelijk komen, steeds maar dat het goed verspreid wordt door de dag. Dan zit je uiteraard ook nog in met je maximaal aantal mensen, maar dat is voor uw park eigenlijk net echt heel spannend. Hè? Dat is hier per 10 kanten meter. Nou, ik ben hartstikke groot, dus dat is al volle meer dan dat ik eigenlijk op mijn drukste dag ooit gewoon heb. Maar de drukte valt het nog wat daar. Dus de bezoekers kunnen volop genieten. Nou ja, het is natuurlijk weer de eerste ochtend en superleuk dat we hier weer naartoe komen. We zijn hier een weekje op vakantie en voor die jongen is het natuurlijk superleuk als hij zijn energie kwijt kan in een pretpark. We zeggen voor de zomer, stiekem is het voor papa ook wel heel erg leuk om te doen. In de tijd dat ze dicht waren, binnen ze bij Science Safari druk dwaande west maar de actie Adopteer een dier. En dat was een groot succes. Zelfs ik financieel, daar had een goede €20.000 opgebracht. Nou, daar konden we heel wat weken de beste van verzorgen. Aan de andere kant had dus dat ik mentaal had dus dat heel goed dienen. Ik bedoel, weer best wel even de tijd dat je wel eigenlijk wat perspectief missen. En dit joh is echt heel veel positieve energie. Meestal niet om je heen staan, dit mooie ding naar je schreeuwen steeds, maar dat het heel fijn was. Ja, naast dus binnen de Strussels, Patty en Henny. En Patty en Henny ben adopteerd door Radio 2-programma Jan Willem staat op. En dat begint ook een heel ding te worden, hè? Want misschien ken je ook de Spalne wel van het WK toen in Brazilië. Ja, dat had zij eigenlijk echt verergerd met Patty, Para-Patty hiet ze inmiddels ook al. Ze had al 12 voorspellingen dingen, hoe de gouden radioring had ze die winnen zo'n, hoe dat de terras niet mocht. Ze had beide keer goed gewoon. Dus let het EK nou maar komen.